Nou Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Raffen, de wilde beesten. Kom uit je zwembad. rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje vervelend. Welkom beste kijker bij een nieuwe uitzending van Aan Tafel. Mijn naam is Dani Brakke en vandaag zitten we bij Hoeve het Lammeke in Lamswaarde. En bij mij zit Joyce van de Mosselkraus de Filipijnen. Hoi. Hey Joyce, als ik het goed begrijp, zwaai al enkele jaren met carnaval de scepter over Filipijnen. Dat klopt, al 3 jaar. Mijn derde jaar. Ja. Want je zit daar in de Raad van 11. Ja, het is de Raad van 11, maar we zijn helaas nog maar 6 personen. Maar wel bijzonder, want jullie zijn volgens mij een van de weinige raden die 50-50 zijn, man-vrouw verhouding. Dat klopt. De meeste raden zijn allemaal mannen, maar bij ons is het gewoon gemengd. Ja. En gaat dat goed? Ja, eigenlijk wel. Ah, super. Dat is fijn om te horen. Ja, en jij bent er eigenlijk op een mooie manier bijgekomen, want je hebt eigenlijk het virus geërfd van je ouders. Dat klopt. Ja, mijn vader die is 6 keer prins geweest van de Mosselkrauwers, waardoor dat hij nou keizer is. En mijn moeder was Jan Petter, dus een politieagent. En keizer, wanneer kan je dat dan worden? Keizer is als je 3 keer achter elkaar prins bent en keizerin 3 keer en de 4e keer opgeeft als prinses. Ja. Dus als je 4e keer aanmeldt, kan je keizerin worden. Dus jij bent eigenlijk nog in de race voor keizerin in principe. Ja, we hebben al een keizerin in de raad. Dus ik hoop dat ik haar mag opvolgen. Ja. En carnaval in Filipijnen, hoe ziet dat er eigenlijk uit voor onze kijkers? Normaal is dat 5 dagen feest. Wij krimpen helaas in naar 3. Zoals op de vrijdag gaan we met de school iets leuks doen. Ze doen een playback show en we eten gezellig samen 's middags. Dan gaat de school weer terug, gaan ze naar huis. Dan doen wij een rondje Filipijnen om briefjes in de bus te doen voor de stoet. En dan eten we 's avonds bij restaurant De Zwaan in Filipijnen. En dan sluiten we het af die dag. De zaterdag is het er alweer vroeg uit voor de inschrijvingen van de stoet. Om 1 uur kunnen ze opstellen aan de restaurant De Zwaan voor de optocht. Ja. Om 2 uur start die. En dan is het nog feest in de kaaien met de prijsuitreiking. En de zondag is onze grandioze bingo. Zo, dat is een hele mooie planning. Ja, En wat vind je zelf het leukste aan die planning? alles. Echt alles. Het is moeilijk om te kiezen. Ja, Ja. het is gewoon 3 dagen feest en genieten van iedereen. En ook stiekem wel een beetje benieuwd. Nou, wat is nou de mooiste wagen die je in al die jaren hebt gezien? Ja, sorry, daar kan ik niet veel over zeggen, maar dan ben ik toch... Ja, de sloebers zijn de beste voor mij. Ja? Ja. En wat maakt hun dan uniek? Ze komen uit mijn eigen stadje. Ja? Ja, Dat is een beetje Ja. voorkeursliefde. en Sas en Sluiskil maken ze ook hele mooie wagens, maar de sloebers blijft bij mij op nummer 1 staan. Op nummer 1, ja. Echt diep in het hart geworteld. Ja. En hoeveel wagens rijden er mee in de optocht? Ja, wij mogen altijd blij zijn als we iets hebben. Dus, helaas, enkele jaren is het een beetje minder geworden omdat de jeugd gaat nu naar Sas. Ja. Carnaval vieren. Dus wij zijn al lang blij als we een paar duo's hebben, een paar enkele, een paar groepen en een paar wagens. En wat zou nou een reden zijn voor de jeugd om naar jullie toe te komen? Ja, dat is een goeie. Blijf gewoon lekker in je eigen dorp. Ja. Doe gezellig mee. Gewoon kruipend naar huis eigenlijk. Ja? Ja, Nou ja, behalve de kinderen niet. Maar ja precies. ze staan vaak genoeg langs de kant naar de stoet te kijken. En dan denk ik bij mij, loop gewoon gezellig mee. Je kan er nog een leuk prijsje mee winnen. Ja, precies. Gewoon even support your locals als het ware. Ja. Ja. En jullie bestaan nu 55 jaar, klopt dat? Dat klopt. Hebben jullie dat ook nog gevierd? Ja, afgelopen november hebben we een grote feesttent gehad in de Jacob Hobijn op de parking. En daar hebben we een groot feest gevierd. Daar kwamen verschillende artiesten, zoals de vrijdagavond Stoppers van Oranje. Oké. De zaterdag was het de ouderenmiddag. Helaas was de opkomst niet heel veel. Oké. En ook een kindermiddag. En daar werd ook onze jeugd verkozen. Ja. De jeugdraad dan? Nee, de jeugdprinses. Jeugdprinses. Nou ja, het is eigenlijk een juniorprinses, want ze zit al op de middelbare school. Oké, Rut. Dus die gaan mee als juniorprinses. En mag ze dan ook de sleutel vasthouden? Ja, die wordt dan de zaterdag tijdens de stoet overgedragen door de gemeente bij ons. Ja. Ben je wel eens bang dat je die sleutel kwijtraakt? Of Nee, maar die laten we altijd op 1 plek staan. Ja? Dan weten we altijd waar die is. En wil je vertellen wat voor plek dat is? Of liever niet misschien? Gewoon in de kaaien. Gewoon in de kaaien, ja. En dan ben ik dan ook wel stiekem ook wel een beetje nieuwsgierig. Want je wilde zelf misschien stoppen, zei je. Ja. Hoe komt dat? Het
Het wordt te veel. Ik doe het nu al voor mijn 14e jaar carnaval. Ja. Ik heb al andere dingen opgezegd. Want hoe oud was je toen je eraan begon aan het carnaval in Ik Filipijnen? ben in 2009 jeugdprinses geweest. Dus dat is al heel lang terug. Dat was echt nog op de basisschool. Ja. Ja. En in 2012 werd ik voor de eerste keer hofdame. De rechterhand van de prins of prinses. En dat heb ik 11 jaar lang gedaan. Mhm. En nu voor het 3e jaar prinses. Dus Ja. ik doe het nu al 14 jaar. Ja, en eigenlijk tijd voor ruimte te maken voor een nieuwe generatie dan. Ja. En nu ben ik ook benieuwd, hofdame, wat doet die dan precies? De hofdame doet eigenlijk alles wat de prins en prinses vraagt. Dus als net zoals met de prinses, die draagt een jurk, een cape en dan de scepter. Als ze dan bijvoorbeeld naar het toilet moeten, dan hou jij die spullen vast. En die mag dan alleen ik vasthouden of de voorzitter van de carnaval. Ja. En voor de rest niemand. Ja. En in al die jaren dat je erbij hebt gezeten, wat was voor nou eigenlijk zo'n moment waarvan je denkt, dit was voor mij echt wel mijn hoogtepunt? Oei, dat is wel een goede vraag. Ja, dus misschien even diep graven, omdat er zoveel mooie hoogtepunten zijn. Ja, het is van wel een paar jaar dat ik opgegroeid ben in carnaval in het café van mijn opa en oma. Dat deed mij wel iets. Helaas is dat er niet meer. Maar dat ook echt carnavalsvierders? Ja, mijn oma wel. Dat was het café was de Narrentempel van Filipijnen. Dus eigenlijk, het zat er echt wel gewoon met de paplepel ingegoten. Eigenlijk kon je er niet aan ontkomen om uiteindelijk misschien wel keizerin te worden van Filipijnen. Nee, daar kon ik niet aan ontkomen. Nee. En de optocht zelf, kunnen ook bijvoorbeeld kinderen daar meelopen? Zeker, het liefst. Ja. Van jong tot oud. We hebben vorig jaar een babytje gehad die als bijtje meedeed. En daar liep de papa mee, op een karretje zat ze. En dat was super lief om te zien. Iedereen kan eraan meedoen. Ja. Ik weet zelf dat ik vroeger ook in een bolderkar heb gelegen en dan meeliep met mijn moeder dus. En dan moeten ze zich wel aanmelden of is het gewoon dat je je kan aansluiten bij de stoet? Nee, het is aanmelden. Ze kunnen dat de vrijdagmiddag al doen als we met school bezig zijn in de kaaien. En de zaterdagmorgen bij restaurant De Zwaan. Daar ga ik dan zitten en dan kunnen ze zich inschrijven. Gewoon op de dag zelf kan je dan nog eigenlijk beslissen van ik wil meelopen, dan kan je je opgeven. De meeste mensen wachten af wat het weer doet. Dat is wel bij ons. Ja, dat het niet te koud is, niet regen natuurlijk, Ja. dat is ook vrij logisch. Dat is vooral bij ons. Ja. Want de prijsuitreiking, waar vindt die plaats? Die vindt in de kaaien plaats. Ook in de Rond kaaien. 4 uur wordt de prijsuitreiking gedaan. En dan hebben we categorieën duo's, mensen die alleen lopen, groepen jeugd, groepen volwassenen en grote wagens. Ja, echt voor iedereen. Ja. En met de basisscholen, wat doen jullie daar allemaal mee samen? Dat doen we de vrijdag. Die komen meestal in een lawaaioptocht naar de kaaien gelopen. Een lawaaioptocht, wat moet ik me daarbij voorstellen? Dan lopen ze met een bolderkar met een grote box met muziek. En dan lopen ze zo door Filipijnen naar de kaaien. Dan hebben ze dan ook trommels, trompetten? Nee, dat niet. Het is gewoon een box. Een grote box. Ja. En dan is het in de kaaien, doen ze een playback show. Dan heeft iedere klas, of ze willen het alleen doen, hebben dan iets voorbereid. Ja. En dan is er een jury en die doen die kinders beoordelen. En dan wordt daar nog prijsjes aan uitgereikt via school. En wie zit er dan in de jury? Vorig jaar was ik het, dus ik vermoed dat ik het weer mag doen. Ja? Ja. Nou, tof. En dat is echt wel een nauwe samenwerking dan met de basisschool die jullie hebben? Ja, dat klopt. Ja. Elk jaar. Vroeger was het op school zelf en nu doen we het in het gemeenschapsruimte. En gaat die samenwerking dan ook al 55 jaar terug of is die later tot stand gekomen? Dat vind ik ook een goede vraag. Dat weet ik niet. Volgens mij doen ze dat wel al heel lang. Want toen ik nog op de basisschool zat, kwam de raad ook al. Ja. Dus ik denk dat al wel een tochtje doorgaat. En wanneer zou nu het carnaval geslaagd zijn in de Filipijnen? Ja. Als de mensen van Filipijnen misschien eens in Filipijnen blijven. Ja. En dan we gewoon de zaal helemaal vol hebben met allemaal Filipijnenaren. Ja. Dat zou wel eens leuk zijn. En stel dat ik uit het land van Hulst wil komen, ben ik dan ook nog welkom of Ja, word ik dan hoor, aan de grens aangehouden? Nee hoor, iedereen is welkom. Iedereen is welkom. Nee, maar je zou gewoon graag zien dat de mensen van het dorp, als er iets wordt georganiseerd, ook er naartoe komen en ook samen meegenieten. Die saamhorigheid, dat vind jij volgens mij mooi. Ja. Nu ben ik ook benieuwd, heb je nog een oproep voor onze kijkers bijvoorbeeld, dat ze allemaal naar Filipijnen moeten komen, met carnaval mee moeten lopen? Ik wil vooral de Filipijnenaren oproepen, geef jullie lekker op voor de stoet. Regen of geen regen, doe gezellig mee en je wint er een leuke prijs mee. Ja. Super, in ieder geval dankjewel.
En beste kijker, mocht u dit nu zien en woonachtig zijn in Filipijnen, u kunt gewoon meelopen in de optocht. Aanmelden om 9 uur, 10 uur? Op de zaterdag 11 uur. Op de zaterdag om 11 uur bij De restaurant De Zwaan in Filipijnen. restaurant De Zwaan. En u kunt genieten van een hele mooie optocht en een hoop ambiance. Dank u wel voor het kijken en tot de volgende keer.